Ja, Fiene, maar ben je al klaar? Kom, het is bijna schooltijd. Ga opruimen. Allee, mijn mond uit. Allee, Fiene. How's that? De makkelijkste tafel natuurlijk 0 maal 5. Wie weet het antwoord? Fiene? 0. Heel goed. Tweede oefening 1 maal 5. Heel moeilijk voor Janne. 5. Prachtig. Volgende is voor Matteo 2 maal 5. Is 10. Ja. Mag je zelf de tafel lezen, Johnny? 3 maal 5 is 15. Prima meisje, goed gedaan. Moonlight, de volgende voor jou. 4 maal 5 is 20. Ah, schitterend. Gaat er vandaag niemand een foutje maken, Laura? 2 maal 5 is 25. Ja, goed. Laura, je mag de eerste kolom opzeggen. 0 maal 5 is 0. 1 maal 5 is 5. Nu komt 8 maal 5. Frank? 40. 40. 9 maal 5 voor Sjoukje. 45. Proficiat. En allemaal samen 10 maal 5 is 50! Ja, nu komt het supergoede. Eentje meer is 11 maal 5, Jules. 54. 57. Nog eentje moeilijker. 14 maal 5, Arwen. 70. En 15 maal 5, allemaal samen. 75! Goed, en nu kunnen we...
Op je plaats! Nu! Allemaal recht, recht! De tafel van 5, nu! 0 maal 5 is 0! 1 maal 5 is 5! Stop! 1 maal 5 is 5, kapitein! Opnieuw! 1 maal 5 is 5, kapitein! 2 maal 5 is 10, kapitein! Stop! Allemaal internet! Hop! Omhoog! 2 maal 5 is 25, kapitein! 6 maal 5 is 7, kapitein! 7 maal 5 is 35, kapitein! Stop! De tafel van 5 is gekend. Jullie hebben vanavond geen huiswerk. Joepie! Jullie moeten flink recht staan. En we vertrekken dan in stilte naar de gang. Goeie avond allemaal.